Ik heb heel veel boeken geschreven over de middeleeuwen, over de riddertijd. Dus heel veel boeken over ridders. En dat is niet voor niks. Ik heb Middel-Nederlandse letterkunde gestudeerd. Nou, dat zijn de verhalen van de riddertijd. En ik vind die heel bijzonder. Het is toch echt een heel andere tijd dan nu. Terwijl het natuurlijk toch ook mensen waren zoals wij. Kinderen zoals jullie zijn. Ik heb er heel veel over geschreven, omdat ik er veel van wist. En ik heb er ook nog steeds heel veel over ontdekt. Ik heb ridders over ridders geschreven in Groningen. Fokke en het geheim van Magnus, Fokke en de belegerde stad. En die ridders in Groningen, die heten anders. Die heten geen ridder, die heten hoofdeling. En dat zijn heel ander soort ridders dan er op een andere plek in Nederland waren. Heel bijzonder. Het waren hele stoere kerels. Ze hadden allemaal niet zulke prachtige harnassen zoals de ridders hier in Gelderland. Ze waren minder rijk, maar ze wisten wel van vechten. En ze hadden bijvoorbeeld hun haren opgeschoren tot hanenkammen om er heel griezelig uit te zien, zodat ze hun vijanden goed konden afschrikken. Nou, ik kan er heel veel over, kan er wel uren over vertellen, maar lees mijn boeken maar over die Groningse ridders. En ik heb ook geschreven over Gelderse ridders, over Berend van Hackfort. Een hele beroemde ridder is hij geworden. Hij was een soort eerste minister van hertog Karel van Gelre, de laatste Gelderse hertog. En ik heb veel boeken over hem geschreven, maar niet toen hij een volwassen ridder was, maar vooral hoe zijn leven was toen hij nog een jongen was. Hoe was het nou om op te groeien op een kasteel met een vader als ridder? En hoe zag het leven van zo'n ridderkind eruit? Nou, daar heb ik een hele serie boeken over geschreven. En ja, in bijna al die ridders in mijn boeken hebben ook echt bestaan. En als je goed om je heen kijkt, in je eigen omgeving, vind je ook nog vaak dingen uit de riddertijd. In Groningen zijn die prachtige kerken er nog uit de riddertijd. En hier in Gelderland hebben we nog weer heel mooie kastelen uit de riddertijd. Dus als je daar meer van wil weten, is het ook leuk om erover te lezen.